brengt de stand op 0-1 voor Oranje. Door Erwin Zwart. Goeie hoor. Voor de oren, 15 door Erwin Zwart. De ruststand is 9-15 voor het inputje van Erwin Zwart. Topscorer bij het Oranje team is
17. In België, we vertrouwen erop gezien het spel dat jullie op 8 november de finale zullen spelen. Nogmaals, veel succes!